Ik sta op dit moment voor camping Meerzicht aan de Salademeer en ik ga eens wat meer informatie vragen. De camping dateert van 1934, dus dit jaar hebben we ons 85-jarig bestaan. Mijn opa en zijn broer hebben dat gekocht in 1934. In 1936 hebben ze het paviljoen gekocht en uitgebreid. De camping heeft zeer ruime plekken. Is eigenlijk, sommige mensen denken van het is geen camping, het lijkt wel een park. Het is ook een beetje parkachtig aangelegd met brede lanen en bloembakken en banken. Er zijn 40 jaarplaatsen en het seizoen loopt van 15 maart tot 1 november. In de winter is er geen stroomvoorziening en wordt de waterleiding ook afgesloten. De camping is ook niet bedoeld voor permanente bewoning, maar puur om te recreëren. Na mijn opa en oma hebben mijn ouders de camping overgenomen. Nu exporteer ik de camping en wil ik eigenlijk alleen maar hiermee zeggen dat het een prachtige plek is aan Sagrada.